Wat ben je weer in de auto, maar dan mijn vrouw of net? Mevrouw, ben je weer in de auto of net? Oké, wat is het? Ja, is dit er verderop? Maar... Nou ga je gewoon even doorrijden, zodat iedereen ergens heen kan. Dan kom je dan langs. Nou, weet je, 5 meter verder. Oh, je probeert hier de stad wat mooier te maken, maar weet je, we net echt niet dank aanname, hè? Nee, ik sta geen vlieg hoor. Oh, ik zeg, we proberen de stad wat mooier te maken, maar het wordt niet echt in dank afgenomen, heb ik het idee. Nee. Kunnen jullie even doorrijden? Ik moet gewoon nog verder. Ik woon daar. Honden nog uitmaken. Daar staat alles hier. Helemaal klaar. En dat zet jij niet ergens op Facebook of zo hoor. Waarom niet dan? Ja, klik erop, dan doe even normaal. We zullen het wel vaker meemaken, denk ik. Nee? Ja. Soms. Maar het is de eerste keer niet. Oh, oké, dat is de eerste keer. Nou, mooi.